De Heer zij met u en met uw geest uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die dagen kwam er een besluit van keizer Augustus dat er een volkstelling moest gehouden worden in heel zijn rijk. Deze volkstelling vond plaats eer Quirinius landvoogd van Syrië was. Allen gingen op reis, ieder naar zijn eigen stad om zich te laten inschrijven. Ook Jozef trok op, en omdat hij behoorde tot het huis en het geslacht van David, ging hij van Galilea uit de stad Nazareth naar Judea, naar de stad van David, Bethlehem geheten, om zich daar te laten inschrijven samen met Maria, zijn verloofde, die zwanger was. Terwijl zij daar verbleven, brak het uur aan waarop zij moeder zou worden. Zij bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in doeken en legde hem neer in een kribbe. En omdat er voor hen geen plaats was in de herberg, gebeurde dat. In de omgeving bevonden zich herders die in het open veld gedurende de nacht hun kudden bewaakten. Plotseling stond een engel des Heeren voor hen en ze werden omstraald door de glorie des Heeren, zodat zij door grote vrees bevangen werden. Maar de engel sprak tot hen: vrees niet, want zie, ik verkondig u een vreugdevolle boodschap die bestemd is voor heel het volk. Heden is u een redder geboren, Christus de Heer, in de stad van David. En dit zal voor u een teken zijn: gij zult het pasgeboren kind vinden in doeken gewikkeld, liggend in een kribbe. Opeens voegde zich bij de engel een hemelse heerschare. Zij verheerlijkten God met de woorden: eer aan God in den hoge en vrede op aarde onder de mensen in wie hij welbehagen heeft. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste luisteraars, beste mensen, zusters en broeders. We vieren Kerstmis. En we hoorden zojuist het ons zeker nog wel bekende Kerstevangelie, met als kernboodschap: heden is u een redder geboren. Dat is een tamelijke plechtige aankondiging van de geboorte van Jezus. Maar misschien zouden we ook met gewonere mensentaal mogen zeggen: God reikt ons vandaag de hand in zijn Zoon. Hij wordt mens. En wat een mens is, wie mensen zijn, begrijpen we allemaal. Alleen, dit is een bijzonder kind van Gods wegen. God maakt een nieuw begin met zijn schepping. Niet iets heel nieuws, maar juist in de bestaande wereld geeft hij ons een volmaakte mens, een redder, die ons redt uit de situatie waarin wij mensen ons niet zelf kunnen redden, namelijk uit zonde en dood. Het evangelie van vandaag verbergt eigenlijk een aantal geheimen waar we misschien wat gemakkelijker overheen lezen. Bijvoorbeeld, ze legden hem neer in een kribbe. Het woordje kribbe is in de loop der tijd het woord geworden dat wij gebruiken voor de hele kerststal, voor de hele kerstgroep. Maar de kribbe is de plek waarin Jezus werd neergelegd. Oorspronkelijk staat er eigenlijk een voedertrog. Daarin werd Jezus neergelegd. De herders van Bethlehem dreven hun kudde 's avonds in halfopen grotten. En omdat het voedsel toch al niet erg royaal was, maar schaars, hadden ze geen ruiven waar dieren zomaar aan konden eten, maar waren uitgeholde halve holen, zou je kunnen zeggen, in de grond, zodat de dieren het voedsel niet konden vertrappen, niet konden wegslepen, maar van die plek moesten eten. En het woordje voedertrog is significant, want de nieuwe mens Jezus wordt gelegd op een plek waar gegeten wordt.
We zouden kunnen zeggen, Jezus, de redder die geboren is er eigenlijk om gegeten te worden. Hij wil ons in en uitgaan. Hij wil eigenlijk één leven met ons vormen. En daarin ligt eigenlijk de diepe boodschap van Kerstmis. Natuurlijk vieren wij Kerstmis op vele manieren. We doen dat in de voorbereidingstijd, door kerstmarkten, door shoppen, door het opbouwen vroegtijdig van de kerststal. En daarbij leven we dit jaar ook nog, en vorig jaar ook al, in een hele bijzondere tijd. De tijd van de corona, die ons zoveel maatregelen oplegt, waardoor nabijheid eigenlijk moeilijk wordt. En er is precies iets wat helemaal tegengesteld is aan het feest wat wij vandaag vieren. God reikt ons namelijk de hand in Christus, terwijl wij nu eigenlijk afstand moeten houden, elkaar geen hand kunnen geven. En ineens beseffen wij hoe we eigenlijk van nature geneigd zijn naar elkaar toe te gaan, gemeenschap te vormen. We merken dat nu bijzonder, omdat het juist nu niet mag. Christus, de redder, is geboren. Hij wil ons in en uitgaan. Door alle levensomstandigheden heen, hoe moeilijk soms ook, hoe onoverzichtelijk soms ook, hoe onvoorspelbaar heel vaak ook. Wij mogen vandaag weten, de redder is er. Hij wil in ons gaan, in ons hart wonen en nog meer in de Eucharistie die wij vieren, als reëel voedsel in ons aanwezig zijn om ons geestelijk de kracht te geven als een ster die opgaat in de duisternis. Want ook dat vieren wij met Kerstmis. Er gaat een groot licht op, zo verkondigt ons de Heilige Schrift. Dat licht brengt vreugde en warmte. Juist die warmte, dat licht, die vreugde willen wij met Kerstmis vieren. Allereerst natuurlijk in de huiselijke kring. Met familieleden, zover dat kan in deze dagen. We willen het vieren ook als gelovige mensen die samenkomen om dit feest met luister, maar ingetogen te vieren. Telkens weer opnieuw in het besef, de vrede die we aangeboden krijgen in de komst van Christus, kan de wereld ons niet geven. Niet omdat die wereld niet goed zou zijn, maar omdat de wereld niet volmaakt is ten ene. Maar juist van buiten brengt God een nieuw begin naar ons toe. Niet zonder ons mensen, maar wel voor ons mensen. Van harte hoop en wens ik u allen toe dat u in deze geest, met deze verdieping van Kerstmis in ons hart, ook echt Kerstmis kunt vieren en de vrede die de engelen verkondigen aan alle mensen van goede wil, dat die ook onze vrede mag zijn. Dat we daardoor ook gedreven worden in het dagelijkse leven om die vrede met elkaar te delen. Niet alleen vandaag en in deze mooie kerstdagen, maar ook daarna als een kostbaar geschenk dat God ons geeft en wij met hem mogen zijn, meer nog, hij bij ons wil zijn. Hij verlangt als de grote God naar ons mensen, zoals een kind verlangt naar zijn ouders. Dat is juist de grootheid van God, dat hij zich klein maakt als een kind, onbegrensd, ontvankelijk, niet bedreigend, zomaar, een lach toverend op ieders gezicht. Van harte wens ik u in deze geest een zalig en gezegend kerstfeest toe. Mogen we elkaar bij de hand nemen, letterlijk dan wel figuurlijk, om samen deze vreugde te delen, uit te dragen en waar te maken in onze eigen omgeving, maar ook in de omgeving die wat verder weg ligt, ofschoon de digitale wereld de hele wereld op ons bord legt. Zoals Christus vandaag, als ik het zo zou mogen zeggen, op ons bord gelegd wordt. Hij is ons eigenlijke kerstdiner. Van hem leven we toch. Door hem mogen wij leven. Met hem mogen wij leven. Voor en door elkaar. Ten bate van het geluk van de mensen om ons heen. Maar ook zorgend en de ogen niet sluitend voor de ellende in de wereld. Die er te veel nog is. Te veel. Laten we samen daarom nu dit feest beginnen. Maar zonder einde vandaag. En, zolang wij mogen zijn, in Gods naam elkaar liefhebben. Ik wens u en al uw huisgenoten een zalig kerstfeest.
Amen.